De leerlingen binnen uit de schroeven. Ze binnen alle in slagen en dus kunnen de vlaggen uit op Pieter Jelles Impuls in Kolm. We hebben wel eens eerder 100% slagingspercentage gehad de afgelopen jaren, maar eigenlijk nog nooit op 3 afdelingen tegelijk. En dan ook nog met deze gemiddelde cijfers. Dat is wel uniek. Er valt wat te vieren, dus is er voor elke niet een gebak en Jip en Janneke champagne. Ja, ik had eerder verwacht een herkansing, want ik dacht ik heb wiskunde vet slecht gemaakt, maar viel mee. En toen ging je de telefoon van de morgen en toen? Ik was echt super zenuwachtig, maar ik was wel blij dat ik geslaagd was. Ik wist niet wat ik moest verwachten. Ik dacht echt, het kan alle kanten op gaan, dus super blij, ja. Ja, ik ben super blij natuurlijk. Is het verwachten? Nou, het ziet er zo wat. Het was net super geen, dus ik moest er nog aanwaarts zien, maar het is goed gedaan. Het is het net alleen nog voor de leerlingen een spannende dag. Proost jongens. Ik heb heel slecht geslapen vannacht. Ik was vanochtend ook al om 5 uur wakker. Hoe grut wie bij jou de opluchting? Ja, ik moest huilen. Ja, ik was in tranen. Ja, dit is voor ons allemaal zo'n mooi compliment. We hebben zo hard gewerkt de afgelopen jaren hier op deze school. En wat is nou, een feestje vieren? Ja, dat denk ik wel. Vanavond nog even op stap, denk ik. Dus ja, echt zin in. Ja, leuk. Ja, je hoort, morgen met Jedje, dus dubbelfeest.